Een goeie. Ja, ik ben aan het werk en de rest is op de kom. Oh. Oké, dan ga je gauw mee. Ja. Gewoon even. Oh, nou, dat doet hij voor jullie hoor. Nee. Het moet ook wel een beetje rommelig lijken. Ja. Dus het wordt ook een beetje saai. Ja. En je moet handschoenen aan. Nee, handschoenen heb ik nog mee gewerkt vroeger. Wie doen nou? Nee, ik vind het... Luister. Nee, Ik tel tot 3. Nee, ik vind ik zelf wel. 1. Ik vind ik zelf wel. Nee, het geeft niks. Ik en jij. Oké, dan. Nog maar. Ja. Handschoen, waar is je handschoen? Geef maar. Hij luistert net heel goed. Nee. Nooit gedaan hoor. Nee? Van vroeger had ik nooit gedaan. Oh. Krijg je er ook niet meer in hoor. Niet hè, niet die. Mooi hè, ja, dagbesteding hè. Ja, ik heb die Zo niet leer je dat. We hebben hier een woonvorm, Oké. dus en dan geef je dagbesteding. En dan wonen de mensen daar. Ja. Nou, dat is hartstikke leuk hier. We hebben ook een locatie op de houtschuur in Drachten. Oké. En locatie de eterij in Droogham. Moet je wel op de film zetten hè. Nee, dan knip ik het uit. Ja, dag het even niet. Ja, maar het wordt nou saai, dus het moet even leuk worden. Saai? Wordt saai? Bij ons is nooit saai. Oké. Nee, Nee, Wil je een koffie? Ja, straks wel. Maar vertel dan eens een spannend verhaal. Wat hier gebeurd is. Nou, dat kan Kees beter vertellen. Nee, ik weet van niks. Kijk, daar komt de chef aan, dat is de baas. Dat is de baas. Dat is de Oké. kruidenbaas. Oké. Als je nou een spannend verhaal wil weten, dan moet je bij de baas wezen. Spannend verhaal. Ja, want jou de baas bent een video een spannend verhaal. Wat joert de spanning is dat ik met deze meneer en met die mevrouw, die zet ik in Boetenpost hou. Ja. En dan gaan ze een tandem kind. Oké. En Kees die had denk ik wat zien en net mee fietst. Nee, meer lang. Dus dat werd een hele spannende trip van Boetenpost naar Rottervallen. Ja. Maar ik zet ze er alleen nog houden. Oké. En dan zien we goed wat het weer oplevert. Ja, Dus hier in de tandem mute. Ja, ik heb een tandem kocht van Kees Matteruut. Oké. Wat er vaak doet. En hij is niet verkeersveilig hè? Nee, ik heb zo in hier. Nou, langer het zien hier net met fiets. En ik ben aan het pikken waar op een gewone fiets wees, maar joh, ik slinger ik hem om. Oké. Dat ken ik niet. Nee. Nou, Nou. de koffie is clear hè? Ja, mooi. Succes, mooi avontuur, dat vermin je. Ja, dankjewel. Heb ik wel nodig. Komt net goed. Wil je een koffie in? Ja, zeker, maar dit is even voor de televisie. Dat we ik kijk ook Je niet moet dat krijgen. Ja, dan moet je We nemen gewoon koffie, hè? Maar hoi. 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 Ja. En bedankt even. Ja, hier ben ik. Ja, straks nog.